Begin al met te liggen. Zie dat je altijd een handdoekje bij de hand hebt. Dus je kan hier vervolgens een stukje opwarming doen met een ander filmpje. Wij beginnen op de rug nu. Benen gebogen. Rechterknie naar u toe. Handdoekje achter uw rechtervoet. En langzaam. Rechterhand neem het handdoekje vast. Linkerarm ontspant. En heel langzaam naar boven. Je gaat voelen dat gaat niet zo geweldig lukken. Plaats eventueel je linkerhand in je onderrug. Kan je die onderrug lichtjes hol houden. Kan je dat been goed uitstrekken. Als het lukt om het been uit te strekken en zelfs dichter naar u toe te brengen, dan strek je dat linkerbeen uit over uw mat. Heel even houden, beide voeten flexen. Duw je hoofd stevig in uw mat. De schouderbladen voel je dat er contact is met uw mat. Maar uw onderrug is lichtjes hol en check dat met uw linkerhand. Breng langzaam uw rechtertenen, rechterknie, draai die naar je buur toe, dat er niet is vandaag. En dan helemaal naar opzij. Plaats je linkerhand nu op je bekken, linkerheup, duw je bekken naar beneden, laat dat been zakken, heel even houden, rustig ademen, beide voeten flexen, linkerteentjes ook, blijf je hoofd in je mat duwen, nog een keertje diep inademen, helemaal uit. En dan breng je dat been langzaam terug op, neem het handdoekje vast met je linkerhand. Rechterarm ontspannen naast je lichaam. Ik ga heel even naar een andere kant, maar begin niet met je bekken te kantelen. Hou je rechterbil op je mat. Beide voeten flexen. Houden. Duw misschien die linker hiel in je mat. Een beetje kracht rechts, maar kantel je bekken niet. En dan terug naar het midden. Opnieuw met beide handen nu. Houden. Breng je kin naar je borst. Lift je schouderbladen op. Lift een klein beetje dat linkerbeen op, houden. Buikspier lichtjes opspannen, opgelet voor die onderrug. En dan laat je terug los. Ja, we wisselen van been, beide benen buigen. Handdoekje onder je linkervoet, strek langzaam op, houd het alleen vast met je linkerhand. En als je been echt kunt strekken, dan pas strek je dat rechterbeen uit, anders niet. Been gestrekt, een beetje kracht in je hand, in je arm. En eventueel je rechterhand in een onderrug om te checken of je bekken toch niet naar achter kantelt. Want dan heb je het gevoel dat dat been wel dichter bij je komt en dat je langere spieren krijgt, maar dat is niet. Je gaat compenseren in je rug. Beide voeten flexen. Rechterhiel in de mat duwen. Nog een keertje diep inademen en op je uitademhaling misschien wat dichter naar je toe. Draai vanuit je heup heel bovenbeen naar buiten. Tenen, knie en dan laat je dat been zakken en plaats je rechterhand nu op je rechterheup. Duw die heup naar beneden, kantel niet in je bekken, zie dat de wervelkolom recht blijft, niet twisten. We willen puur de adductoren rekken, beide voeten blijven flexen, duw de rechterhiel in de mat. En dan breng je langzaam dat been terug op, neem je hand op je vast met je rechterhand. En hou je bekken plat op je mat en we kijken eens hoe ver we kunnen overkruisen zonder mee te twisten in de wervelkolom. Hou je heupen op de mat. Zitbordjes op de mat. Nog een keertje diep inademen. Lang uitademen. En dan breng je je been terug op. Neem het hoekje vast met beide handen. Kin op, je schouderbladen op, denk aan je nek, lift dat rechterbeen een centimetertje van je mat. Houden, houden. Zet er niet te bol aan het gaan in mijn onderrug en laat los. Beide knieën naar je toe, beide voeten in je dekentje. Breng opnieuw je kin naar je borst. Kijk eens op dat je heel elegant kunt rechtrollen. Balanceer, breng de knieën tegen elkaar, voeten op heup. Op ooghoogte, spreid je tenen en een hele rechte rug. Adem diep in, houden. Adem uit, houden. Haal het handdoekje weg, gooi dat handdoekje weg. Armen gestrekt, nog een keer inademen. En kom in kleermakerszeep. Kom over je knieën, kom op handen en knieën. Duim in je mat duwen, wijsvingers in je mat duwen. Downward facing dog, hou je benen gebogen. En we gaan één voor één de benen uitstrekken, walking dog, en heel langzaam. Blijf eens heel eventjes een paar ademhalingen met één been gebogen en één voet, één heel wat dichter naar je mat.
En dan wist je van zijde. Opgelet voor de schouders, holtes van je ellebogen naar je duimen, draai de schouders open. Voel die rek aan de achterkant van je been. En dan opnieuw de knieën buigen. Goed, hoog met je zitvlak op. Kijk naar de voorkant van je mat en spring naar de voorkant. Arda, Uttanasana, lengte maken en adem uit. Uttanasana. Adem in, kom helemaal hoog op. En adem uit. Terug naar beneden, buig je knieën. Adem in, Arda, Uttanasana. En adem uit, een hoge plank. Breng je knieën op je mat. Borst naar je mat, adem in een hoge en adem uit, downward facing dog. Dat doen we nog een keertje, inademen, kijk naar de voorkant van je mat, stap of spring, voorkant van je mat, adem uit aan Asana en adem uit, Uttanasana, kom helemaal recht op, inademen, Urdhvastasana, misschien wat backbend en adem uit, terug helemaal naar beneden, adem in, lift op. En adem uit, kom naar een hoge plank, terug naar een lage plank, een upward facing dog, een downward facing dog, hou je downward facing dog. Rustig ademen, ujjayi ademhaling. En dan breng je naar rechterbeen in de lucht. En plaats je rechtervoet tussen je handen, achterste voetplaat op je mat. We komen naar Virabhadrasana 1. Krijgershouding 1. Back bend. Schouders naar je oren. Heel eventjes dieper. En adem uit. Breng je handen in je zijde. En dan strek je dat voorste been uit. En kijk of je de achterste voet zo ver mogelijk naar voren kunt dragen. Voeten. Gronden. Buik. Dus goed je buikspieren opspannen nu. Billen, bekkenbodem. Dat je met een recht terug naar beneden gaat. Ja. Ga nu maandag naar je voorste hiel. Probeer je naar midden te liften, dat je goed knieholte beschermt. Plaats je rechterhand op je scheenbeen. Linkerhand achter de rug. Ja, die linkerheup blijft naar de grond gedraaid. En dan twist je open. Open. Het is een twist. Kijk naar opzij. Kijk misschien naar boven. Ben je nog goed beide voeten in de grond aan het duwen? Nog een keertje diep inademen, misschien strekken die bovenste arm uit, houd de borst op, duw die linkerheup naar de grond toe en dan kijk je terug naar beneden. Buig de voorste knie, breng beide handen aan de voorkant van je mat, hoge plank. Lift je rechterbeen in de lucht, downward dog, rechterpoot in de lucht. Adem uit, opnieuw je rechtervoet tussen je handen. Sleep je achterste voet tot in het midden van je mat. Adem in en kom nu op, buik, billen, bekkenbodem opspannen en adem uit. Armen naar achter, leg je voorste voet op. Duw je voorste hiel in je mat, runners stretch. Goed naar achter proberen te slepen, buik, billen, bekkenbodem opspannen. Goed je knie, meer en meer buigen. Voel de rek achteraan je bovenbeen. En dan plaats je die voet terug op je mat, breng de armen in de lucht, adem in. Beide benen gestrekt, adem uit opnieuw. Strut, runner, stretch. Adem in opnieuw op. En adem uit opnieuw, runner, stretch. En dan plaats je de voet terug op je mat. Handpalmen terug op je mat. Breng je voorste voet naar achter, hoge plank. Door naar de lage plank. Upward facing dog. Downward facing dog. Hou de rustig ademen. En dan gaan we naar Uttita Trikonasana, andere kant, linkerbeen op. Linkervoet tussen je handen, achterste voetplat op je mat. Eerst een krijgershouding, haal je voorste been gebogen, schouders liften, back bend. En adem uit, handen in je zijde bijgen, benen uitstrekken. En kijk of dat bekken goed naar voren kan, moderne Trikonasana. Hoe ver ga je naar voren? Niet geen bolle rug maken. Op jouw verste punt, voordat je bol gaat vertrekken, plaats je linkerhand op je scheenbeen. Andere hand in de rug. Haal die rechterheup naar beneden. En open, twist, twist. Haal die rechterheup naar beneden. En zijn je schouders boven elkaar, is je twist goed, dan kan je eventueel die arm uitstrekken. Haal de benen gestrekt. Voeten gronden. En op je volgende uitademhaling kom je daar helemaal terug uit. Buig je voorste knie, breng je handen op de mat en sleep je achterste voeten
ietsje naar voren. En we komen helemaal recht op. Beide armen in de lucht. Beide benen strekken. En adem uit. Runner stretch. Been buigen. Voorste been gestrekt. Houden. Duw die voorste hiel in je mat. Sleep hem naar achter. Zie dat mijn onderrug nog beschermd is. Hoe ver kan jij je navel naar beneden brengen? Zonder de rug hobbel te maken. De onderrug van hobbel te maken. Houden. En dan breng je de voorste voet plat op je mat. Adem in. Beide benen strekken. En adem uit, terug naar beneden. Doen we nog een keertje. Adem in, hoog op, benen strekken. En adem uit, mindful naar die vooroverbuiging. Plaats je voorste voet plat op je mat, armen in de lucht. En breng je achterste voet op vooraan je mat. Houden, voeten goed plat. Uttanasana. Hou je Uttanasana aan. Zie dat je knieën niet naar voren gaan, maar goed naar achter. Door de knieën sterk te maken, kom daar Uttanasana, buig voorover. Adem in, armen Uttanasana. En spring naar je lage plank. Altijd met de ellebogen meteen gebogen. Upper dog. Downward facing dog. Heel even houden. Adem rustig. Blijf doorademen, blijf geduimd in je mat duwen. Ujjayi ademhaling. En dan breng je weer dat rechterbeen in de lucht. Kom aan, de rechtervoet tussen je handen. Achterste hiel plat op je mat. Adem in, kom en rechts, houding 2. Adem uit, reverse, even onze klassieke. Inademen, terug op. Adem uit, buitenkant van je voet. Schuin naar voren met je arm. Houden, houden. Achterste voet nog wat meer naar achter slepen. Navel nog wat meer op. Duw die voorste knie tegen je bovenarm. En dan plaats je bovenste hand in je onderrug. Ja, kijk naar beneden. Plaats je rechterhand diagonaal voor je rechtervoet. Sleep je achterste voet naar voren. Ik kom heel even naar Ardha Chandrasana. Hoog met dat been. De tenen wijzen naar opzij. Schouders boven elkaar. Kijk naar opzij. Zijn je schouders goed boven elkaar. Eventueel die ene arm uitstrekken. Hoeft niet. Eventueel kijken naar je bovenste duim. Hoeft niet. Houden. En op je volgende uitademhaling. Terug naar Uttanasana. Voorover. Adem in. Ardha Uttanasana. Adem uit. Spring naar je lage plank. Adem in. En een upper dog. Adem uit, downward facing dog. Breng je linkerbeen in de lucht. Adem uit, linkervoet tussen je handen, achterste voet plat. De klassieke krijgershouding 2. Adem uit, reverse. Adem in, terug naar voren. Adem uit, Uttanasana Konasana. Kom aan, houden. Bekken hoger, achterste voet een beetje naar achter. Bovenste elleboog wat meer naar achter. Nog een keer diep inademen, hoger mee bekken. En adem uit. Kijk naar beneden. Verschuif je linkerhand diagonaal voor de linkervoet. Lift je achterste been op. En zoek weer die balans. Je brengt balans door buik, billen, bekkenbodem op te spannen. Eventueel de arm mag je uitstrekken. Hoeft niet. Eventueel kijk je naar je bovenste duim. Door blijven ademen. En op je volgende uitademhaling. Elegant naar Uttanasana. Adem in, Ardha Uttanasana. Adem uit, spring naar je lage plank. Houden, houden. Hoe lukt dat? Ja, duim in je mat duwen. Ellebogen ter hoogte van je onderste ribben. Breng je knieën op je mat. Child's pose. Beetje knijpen in je vingers. Adem rustig terug. In en uit. Door de neus. Vertraag je ademhaling. Voel het gewicht van je armen. Ontspanning in je wervelkolom. En dan strek je de armen terug uit. Als een worm, onze worm, laag over je mat. Helemaal op de eigen ellebogen terug tegen u. Kom maar, kracht in die tricepsen. Up dog.
rechterbeen op. En adem uit rechtervoet tussen uw handen. Houd je achterste hiel van uw mat. Heel even high lunge. Niet gemakkelijk. Adem diep in, lift je schouders op. En adem uit, handen aan de binnenkant van je voet. En we gaan een kwart draaien met je gezicht naar mij toe. Die tenen gaan in de lucht. De voorste hiel mag op. Ja. Blijf klein, skandasana. En dan wissel je van zijde. Op, andere kant, skandasana. Goed, die knieën in de lucht, tenen in de lucht. Houden. En dan wissel je met je gezicht naar de achterkant van je mat. Hoge plank. Lage plank. Upward facing dog. En een downward facing dog. En dan doen we opnieuw. Rechterbeen in de lucht. Adem uit. Rechtervoet tussen je handen. Adem in. High lunge. Adem uit. Handen aan de binnenkant van je voet. Inademen. Lift de borst. En adem uit. Skandasana. Adem in. Wissel van zijde. Adem uit. Skandasana. Adem in. Wissel van zijde. Adem uit, hoge plank, meteen door naar je lage plank. Upward facing dog en een downward facing dog. Dat doen we eventjes links. Inademen, linkerbeen op. Adem uit, linkervoet tussen je handen. Adem in, high lunge. Adem uit, handen aan de binnenkant. Adem in, skandasana. Adem uit, wissel van zijde. Adem in, skandasana. En adem uit, achterkant van je mat, hoge plank, lage plank. Adem in, up dog. Adem uit, downward facing dog. Nog eens links, linkervoet op. Adem uit, linkervoet tussen je handen. Adem in en high lunge. Adem uit, handen aan de binnenkant van je voet. Inademen, skandasana. Adem uit, wissel van zijde. Adem in, skandasana. En adem uit, laatste keertje, hoge plank, door naar een lage plank. Upward dog, downward facing dog. Adem, rustig. Short dog, mini stapje naar voren, waarmee rek je niet voeten, als je alles bezig. Vertraag je ademhaling. En dan breng je de knieën op je mat. Helemaal door op de buik. Bovenbenen lichtjes naar binnen draaien. Haak je duimen in elkaar achter je rug. Duw de voeten in je mond, buikwand opspannen, adem in en kom op. Heel even houden. En dan buig je eventueel beide benen. Grote tenen hou je dicht tegen elkaar, lift je borst. Nog een diepe ademhaling. Voel de buikwand altijd goed opgespannen blijven. En adem uit, laat los. Child's pose. Vertraag. En dan kom je nog heel even om te eindigen op handen en knieën. Knieën recht onder je heupen. Opgelet goed, de buikwand opspannen. Lift je rechterbeen op. Eén lijn. Lift de linkervoet op. Laat de linkervoet op je rechterbovenbeen. Nog heel even de triceps erbij pakken. Uw kin op uw mat. Het moeilijkste is om nu recht te komen. Ja, ellebogen tegen u. En plaats beide knieën terug op je mat. Afsluiten kunnen we de andere kant. Linkerbeen op, buikbillen, bekkenbodem opspannen. Plaats je rechtervoet op dat bovenbeen. Diep inademen. En weer een laatste keertje naar beneden. En dan gaan we ook dit filmpje eindigen. Duw jezelf terug op. Kom terug met de knieën op je mat. Baby pose. Namaste, tot het volgende filmpje.